Er moet nog heel wat dienen worden onder de afwerking, maar het wordt al aardig duidelijk hoe het eruit komt te zien. Op de tweede verdieping is plak voor vergader- of congresruimte en op de eerste voor horeca. We staan hier in de keuken. Dus hier wordt straks de keukenapparatuur geplaatst. En als je verder kijkt, het restaurantgedeelte en in de verte het buitenterras. Buitenterras, heel belangrijk hè? Ja, natuurlijk met een mooi weer en met uitzicht op dat strand en op de spelende kinderen, dat is fantastisch. Mondeel zal ik het stroom exploiteren. Nou ja, je zou daar beachvolleybal kunnen gaan organiseren, marathons, met paarden iets leuks gaan doen. Er zou ook nog een extra muziekfestival kunnen plaatsvinden, Santi Koorfestival. Nou ja, je kunt het zo gek niet opnoemen of het zou hier kunnen. Onderin komt het naar je zwembad. We hebben dan hier het 25 meter bad, een instructiebad waar de zwemlessen voornamelijk worden gegeven. En het vrij zwemmen uiteraard. En dan hebben we hier meer het recreatiebad waar de kinderen wat leuke speeltjes hebben, waar ze kunnen spartelen en waar een stroomversnelling zit in het bad. Personeel van het oude zwembad op de Lemmer gaat oer naar het nieuwe. Zodra dit hier is, gaat het oude zwembad dicht en de locatie die, als we die als gemeente verkeping in, ja of nee, stiet nog even te bezien, maar er zijn een aantal belangstellenden en daar ben ik mee in gesprek. Vertragingen in de bouw ontstien door de kredietcrisis en door het wetterschip. Eind jaren 90 weer er sprake van het wetterschip dat die hier de dikversterking realiseren moest. Daar ben ik uiteraard een aantal jaren nu heen gegaan om dat ik helemaal klaar te krijgen. Vervolgens is er met het wetterschip een ruimte hier gecreëerd zodat binnendiks het paviljoen gebouwd worden kan. Het gebouw is nog net klaar. Als je naar buiten kijkt, naar boven kijkt, zie je dat het dak er nog niet op zit, dus dat moet er in ieder geval nog op. Het glas moet er nog in. De buitenkant moet nog verder afgemetseld worden en gevoegd worden. En als het pand helemaal dicht zit, dan kunnen we beginnen met de binnenafwerking. De verwachting is dat het stroompaviljoen in juni open kan.